Wat wij nodig hebben is transport, dus vanuit Nederland naar Turkije toe. De carwash van Ramazan ligt vol spullen en er blijven maar mensen komen met slaapzakken, truien, dekens. Super! We hebben de eerste vracht die is al vertrokken. Nou, dit is alweer nieuwe spullen en ik verwacht nog meer spullen. De wasstraat is een inzamelpunt en sorteerplek geworden. Ramazan heeft familie in het getroffen gebied. Ze zijn veilig, maar durven niet in hun eigen huis te slapen vanwege naschokken. Zij hebben het nog goed, maar er zijn heel veel mensen die het minder goed hebben. Ik heb ook wat vrienden gesproken uit Gaziantep en die, de vrouw en de kinderen die slapen in de auto. En zij zelf die zijn buiten in een park met een vuurkorf, om de vuurkorf heen om elkaar warm te houden. Schoenen, broeken, warme kleding vooral. Dat zijn de dingen die nu nodig zijn. De telefoon van Ramazan rinkelt onafgebroken. Ja, dan zien we je straks. Dank je wel. Met man en macht wordt hier gesorteerd. Alle hulp is welkom. Het is broedzaam. Dus ik vind het helemaal. En gisteravond zag ik het wel op televisie. Denk ik, ja, waar kan ik het nou kwijt in dan? En dat toevallig zag ik het hier. Denk ik, nou, ga ik er even langs. En dan dus de grootste uitdaging, het vervoer. Want hoe krijg je het in Turkije? Waar we nu eigenlijk tegenaan lopen is de transport. Er zijn te veel spullen, maar weinig vrachtwagens beschikbaar om naar Turkije te gaan. Plan A is alles naar de moskee in Amsterdam brengen, waar een aantal vrachtwagens staan. Of... Het is een transportbedrijf. Evo Ed, MR Carwash, Zeist. Hopelijk is dit het verlossende telefoontje. Dus hij gaat er nu eventjes over nadenken, hoe en wat. En misschien heeft hij een vrachtwagen beschikbaar, een transport. Dus dat zou echt super fijn zijn. Ik hoop dat als dat lukt, dan ja, super.